Aan de orde is de verdediging van de heer Abad. Ga eraan. Nou, ik weet niet of ik daar gelukkiger door word, hoor. Door nog een map. Ja, edele achtbare, ik weet dat het een lange week is geweest. Beetje geduld. De heer Abad is betrokken bij 4 zaken, dus ja, we moeten het behandelen. Ja. Edele achtbare, zelfs als Abad integrale vrijspraak krijgt in deze zaak, heeft hij al verloren. Sinds aanvang van deze zaak avestruz en de speculaties en aantijgingen van de media in zijn goede naam onkeerbaar aangetast. De schade aan zijn reputatie is verwoestend en kan niet meer ongedaan worden. Hij heeft met zijn 68e jaar totaal 31 dagen in de ondermaatse detentieomstandigheden van het politiebureau en de KIA van Aruba doorgebracht. Hij werd door de minister van Onderwijs, Wetenschap en Duurzame Ontwikkeling vanwege de recente ontwikkeling in het strafrechtelijk onderzoek voor de zaak avestruz ontslagen als lid en voorzitter van de FCDP, dat is de Fundación Cierto Deportivo Playa, functie die hij voor 22 jaar heeft bekleed. Ook moest hij zich terugtrekken van sociale en maatschappelijke activiteiten, zoals onder andere zijn lidmaatschap van de vrijmetselaars van Aruba. De heer Abad heeft vanaf 1979 tot 2019 zijn goede naam opgebouwd en veel aanzien verworven op het gebied van bouwkunde, ontwerpen, ontroerende goederen en taxatie. Abad stond bekend in de Arubaanse gemeenschap als serieus, hardwerkend, accuraat en betrouwbaar. Een goede naam die zowel getuige Shakshi als getuige Tsu getracht hebben om onterecht te besmeuren door in hun getuigenverklaringen bij de Landsrecherche belastend jegens Abad te verklaren. Tijdens hun getuigenverhoor bij de RC hebben ze beide echter toegegeven dat hun betichtingen gebaseerd waren op horen zeggen en dat ze geen concrete feiten hadden om hun beschuldiging waar te maken. Jammer, want het waren juist mede door deze onjuiste verklaringen dat de Landsrecherche een bepaald beeld van Abad heeft gekregen. Het gaat hier om een zaak die vooral tegen Abad nergens op slaat. In mijn pleidooi zal ik deze stelling onderbouwen en u de rode draad laten zien door het opgetrokken rookgordijn van het omvangrijke en onduidelijke dossier en requisitoor van het OM. Alhoewel het OM in haar requisitoor aangeeft dat politiek niks met deze zaak te maken heeft, kleven er onmisbare politieke aspecten aan deze zaak. Dat Abad in deze zaak door zijn achternaam bestempeld werd als aanhanger van de AVP en daardoor is verwikkeld in deze zaak, staat voor wat Abad betreft, niet ter discussie. Vanaf het begin van dit onderzoek en ook nu ter zitting moet ik zeggen dat ik de indruk heb gekregen dat men de politieke cultuur en kleinschaligheid van Aruba niet zozeer begrijpt. Dit cultuurverschil heeft geleid tot het nemen van conclusies door het OM die de betrokkenheid van Abad groter schetst dan het is geweest. Het OM tracht de rol van Abad door verkeerde interpretatie van gesprekken en handelingen van Abad heel wat groter te maken dan dat het in werkelijkheid is geweest. Het zal blijken dat Abad met niemand afspraken heeft gemaakt, met niemand speciaal heeft behandeld, voor niemand de procedure bij de DIP heeft aangepast en niemand een voorkeursbehandeling heeft gegeven. Aan Abad is ten laste gelegd oplichting, passieve omkoping en misbruik van functie. Ik ga in op de nietigheid van de dagvaarding in de dagbanen. Ik kan er geen chocola van maken, heeft u tijdens de behandeling in deze zaak van avestruz geuit. Zo voel ik mij ook met de dagvaarding van Abad. Een tenlastelegging van maar liefst 7 pagina's vol die niet voldoende duidelijk is. Aan Abad is onder 1 en 2 ten laste gelegd dat hij tezamen en in vereniging, althans alleen, zich schuldig heeft gemaakt aan een oplichting, omdat hij ministeriële beschikkingen zou hebben afgegeven of overeenkomsten zou hebben aangegaan.
De tenlastenlegging is onduidelijk en ook niet begrijpelijk en voldoet niet aan de eisen van artikel 285 strafvordering. Edelachtbaar, het is onduidelijk voor Abad om na te gaan welke handelingen hij precies zou hebben verricht die strafbaar gesteld zijn en waartegen hij zich moet verdedigen. Wat waren precies de listige kunstgrepen of samenweefsels van verdichtels die hij zou hebben begaan? In ieder geval geeft het OM daar geen duidelijkheid over. Wat Abad dan precies heeft gedaan om te kwalificeren als medepleger van oplichting in deze zaken is ook niet duidelijk. Het ten laste gelegde onder 4, misbruik van functie, dient ook nietig te worden verklaard. De tenlastelegging is te ruim omschreven en is onduidelijk wat Abad precies zou hebben gedaan dat misbruik van zijn functie of positie inhoudt. Het OM volstaat om in de tenlastelegging aan te geven dat verdachte een aanvraagbrief, een MB, een overeenkomst tot vestiging of wijziging van een optierecht of recht op erfpacht op verzochte percelen ter accordering aan de minister zal hebben voorgelegd. Ik heb het stukje van de tenlastelegging geciteerd. Abad heeft bovengenoemde handelingen honderden keren op dezelfde wijze afgehandeld gedurende zijn carrière. Het waren zijn reguliere werkzaamheden die hij al sinds 1988 mee bezig is. U heeft de documenten van Manchego Beach Hotel NV gezien uit 1999, die door Abad zijn verwerkt op precies dezelfde manier waarop hij tot de dag van vandaag de verzoeken heeft verwerkt. Hij kreeg accordering van de minister en ging vervolgens te werk. Het OM vergeet om aan de tenlastelegging toe te voegen hoe Abad in bovengenoemde specifieke gevallen precies zijn functie of positie zou hebben misbruikt. Wat wordt hem eigenlijk verweten? In het door het OM aangehaalde vonnis, Sherissa, heeft het OM in de Sherissa onder 5.1, misbruik van functie, heel duidelijk en expliciet de vermeende handeling van de verdachte opgesomd, zodat de verdachte in die zaak precies wist wat aan hem werd verweten, de lachbare. Ik zal het even bij me pakken. Voor de duidelijkheid, de lachbare. De tenlastelegging van de Sherissa, het stukje in groen, is precies hetzelfde als wat het OM nu hier heeft geschreven in zijn tenlastelegging. Wat met rood volgt, heb ik daar ook opgenomen. Dat heeft de OM in deze zaak helemaal weggelaten, de lachbare. En daar gaat het juist om. In dat stukje tenlastelegging werd in deze Sherissa duidelijk aangegeven wat precies en hoe precies de persoon heeft gehandeld in die zaak. En dat hebben we niet in deze zaak, heeft de OM in deze zaak niet meegenomen. Vervolgens heeft het OM in de tenlastelegging van de Sherissa 9 handelingen van de verdachte opgesomd om aan te geven wat verdachte in die zaak precies zou hebben gedaan dat hem strafbaar zou stellen. Het OM heeft in de zaken Elanat en Deschamps ook 7 handelingen opgenomen, waarvan 5 direct betrekking hebben op de handeling van medeverdachten en alleen 2 op de handelingen van Abad. In de zaak Damira precies hetzelfde, alleen 2 op de handelingen van Abad. De tenlasteleggingen onder 1, 2 en 4 van het OM zijn niet concreet en specifiek en zijn te ruim en vaag en dienen nietig te worden verklaard. Ik zal even beginnen met het algemeen deel. Ten eerste moeten we beginnen bij de DIP. Het is namelijk de werkzaamheden verricht door Abad bij de DIP die door het OM onder de loep zijn genomen. Bij alle zaken gaat het om de werkzaamheden van Abad verricht toen hij werkzaam was bij de DIP. Ik zal dus vaak tijdens mijn pleidooi naar dit algemeen gedeelte verwijzen. Uit het dossier en tijdens de behandelingen is de indruk gewekt alsof Abad een one-man show had bij de DIP en dat hij helemaal in zijn eentje alles deed. Dit komt niet overeen met de waarheid. Alhoewel hij op een gegeven moment als lid van het managementteam van de DIP verantwoordelijk was voor de ICTRN-afdeling, betekende dit niet dat hij alles helemaal alleen deed.
Direct onder zich had Abad na het vertrek van Sue een team van 3 medewerkers, die mede belast waren met de behandeling van commerciële erfpachtaanvragen. De DIP had echter ook nog Bali-medewerkers, de afdeling post- en archiefzaken, die verantwoordelijk waren voor alle inkomende en uitgaande stukken en het digitaal in- en uitboeken, en ook de financiële afdeling die verantwoordelijk was voor het opmaken van de facturen en het afhandelen van de betalingen. Alle stukken die via de Bali of via de minister bij de DIP binnenkwamen, werden vervolgens door de afdeling post- en archiefzaken gesorteerd, ingeboekt en naar de desbetreffende afdelingen gestuurd. De uitgaande stukken, afkomstig onder andere van de ICTRN-afdeling naar de minister, werden door de meergenoemde afdelingen afgehandeld. Abad had dus zelf geen directe betrokkenheid daarbij, bij het inkomen en uitgaan van de post. Wanneer een commerciële aanvraag met de accordering van de minister binnenkwam bij de DIP, werd het geregistreerd en werd het vervolgens naar de ICTRN-afdeling gestuurd. 1 keer per week, naar gelang de vorderingen met de behandeling van de aanvragen, werden nieuwe aanvragen met de medewerkers besproken en dienden zij zorg te dragen voor de ontbrekende informatie alvorens deze in behandeling te nemen. Daar gingen de medewerkers ermee aan de slag. Indien er nog geen aanvraagformulier bij de DIP was ingevuld, werd de verzoeker opgebeld om dit alsnog te doen. Dit is in de ten laste gelegde zaken ook gedaan. Op een gegeven moment kreeg Abad dan een geaccordeerde verzoek van de minister voor zich met de documenten die zijn meegezonden of naderhand ingeleverd of aangevuld. We kunnen hier denken aan een uittreksel, KVK, etc. Ook kreeg Abad dan een situatietekening met de kadastrale gegevens van het betreffende perceel, van de omgeving en mogelijke beschikbare percelen die door de medewerkers zijn opgezocht. Het kwam ook voor dat de situatietekening samen met het geaccordeerde verzoek binnenkwam. Abad ging dan na of alle documenten in orde waren en alle nodige informatie voorhanden zijn en of de beschikbare percelen overeenkwamen met wat door verzoekers ongeveer qua grootte en qua beoogd project hebben verzocht. Het kwam dus regelmatig voor dat het perceel wat groter of wat kleiner was dan oorspronkelijk werd verzocht door de aanvragers. En hetgeen helemaal niks te maken had met de aanvrager of persoon achter de aanvraag. Maatklare percelen waren niet voorhanden, aangezien de vorm en grootte steeds afhankelijk was van de situatie ter plaatse en het ontwerp van het verkavelende gebied. Het beleid van de DIP, edelachtbare. Een van de meest voorkomende aantijgingen tegen Abad van het OM is dat hij niet conform het beleid van de DIP zou hebben gewerkt. De DIP had een brochure waarin het beleid van de DIP in verband met de uitgaven van opties en erfpachten van commerciële terreinen stond opgenomen. Wat is opgevallen tijdens de zittingen en in het dossier, vooral door de vraagstelling van de landsrecherche, is dat er verwarring bestaat tussen 2 verschillende fasen van het verzoek voor een optie aan de ene kant en het vestigen van de erfpacht aan de andere kant. De 2 verschillende fasen worden vaak door elkaar gehaald. Voor de duidelijkheid geef ik even aan dat er voorwaarden bestonden voor de pre-optiefase, dus voordat de optie werd verleend, en dat er vervolgens 8 voorwaarden waren, A tot en met H, voor het vestigen van het erfpachtrecht, de optiefase. Ik noem dan de voorwaarden op, edelachtbare, ik ga ze niet even lezen. Het is belangrijk om te vermelden dat het beleid door getuige Tsu is opgesteld. Dit is belangrijk omdat Tsu in zijn verklaringen bij de landsrecherche en zijn getuigenverhoor bij de RC heeft aangegeven dat de meeste van de voorwaarden voor de pre-optiefase niet echt werden nageleefd. Zo heeft hij ook aangegeven dat ze niet streng omgingen met de 30 dagen die verzoekers kregen om documenten in te dienen. In zijn getuigenverhoor gaf Tsu verder aan dat ze in de pre-optiefase nog niet streng waren met de voorwaarden en dat de verzoekers geen keiharde bankbrief moesten overleggen. Ook gaf Tsu aan dat ze bij de pre-optiefase zelfs minder streng waren met het controleren van de benodigde documenten als het om kleinere projecten ging. Tsu heeft bovendien tijdens het getuigenverhoor bij de RC over de voorwaarden van de financiering verklaard dat het in de pre-optiefase eigenlijk niet veel voorstelde.
Uit de verklaringen van Sue kunnen we concluderen dat de DIP op de voorwaarden van de pre-optiefase niet streng waren en dat de DIP meer nadruk legde op het nakomen van de A tot en met H voorwaarden van de optiefase zelf. Deze verklaringen van Sue komen overeen met de verklaring van Dammers en van Abad zelf in verband met het beleid en in de pre-optiefase. Alhoewel er in de pre-optiefase niet naar alle voorwaarden werden gekeken, betekent dit niet dat in de pre-optiefase niks werd gedaan. Er werd in ieder geval gekeken naar de registratie van de KVK van de betrokken rechtspersoon, het hebben van een persoonsnummer, wat voor project men in grote lijnen wou bewerkstelligen en een locatievoorkeur. Dit gebeurde ook wanneer een geaccordeerd verzoek van de minister binnenkwam. Als de informatie niet direct in het verzoek was opgenomen, werd de verzoeker gebeld om de ontbrekende informatie alsnog in te dienen of duidelijk te maken. Alleen de financiële gedelen en schets bleven meestal achterwege. Eenmaal als de optie werd verleend, dan werd er wel streng gekeken of voldaan is aan de optiewaarde, alvorens de volgende fase van de behandeling in te luiden. Het opstellen van een concept erfpachtsovereenkomst bijvoorbeeld. Pas na voldaan te hebben aan de voorwaarden die opgenomen zijn in de erfpachtsovereenkomst, kon de aanvrager het recht van erfpacht op het perceel verkrijgen via een notariële akte van erfpachtsverlening. Maar edelachtbare, het is ook allemaal logisch dat de toetsing van de voorwaarden pas echt aan de orde kwam in de optiefase. Dit is ook bevestigd door Tsu, Dammers, Chakchi en Abad. Logisch, omdat men op het moment van indienen van de aanvraag niet weet waar en hoe het perceel exact is gelegen ten opzichte van de weg, de wind, wat de vorm en grootte het heeft, etc. De aanvrager moet nog duidelijk krijgen over de breedte, lengte en ligging van het perceel. Dus het overleggen van een schets of financiering is op dat moment niet alleen een bureaucratisch voorwaarde, maar ook bijna onmogelijk om aan te voldoen. Het zou giswerk zijn dat de DIP op dat moment niks aan had. Er was ook een andere belangrijke reden waarom in de pre-optiefase niet streng met de voorwaarden werd omgegaan. Wanneer je een optie kreeg, dan had je in feite nog helemaal niks. Je had een toezegging van de minister dat je een perceel in een erfpacht kon krijgen indien je aan de ministeriële beschikking van verlenging, kon krijgen indien je aan de voorwaarden voldeed van de MB. Strenge voorwaarden die in alle zaken inderdaad werden voldaan. De verzoekers, al met de optie in handen, gingen onderhandelen om aandelen in hun bedrijven te verkopen, wist Abad niet en de DIP ook niet. Indien de DIP dit zou hebben geweten, dan zou de DIP al voorwaarden hebben opgenomen in de MB's. Voorwaarden zoals het niet mogen overdragen van aandelen zonder toestemming van de minister in deze fase. Maar dat werd niet gedaan omdat de DIP het niet nodig achtte. De koper van een optie nam namelijk een groot risico om een rechtspersoon te kopen met alleen een optie. De koper zou dan nog aan alle voorwaarden moeten voldoen om de erfpacht inderdaad te krijgen. Ik zal even hebben over het FIFO-systeem, heel achtbare. In de brochure voor de uitgifte van een optie staat opgenomen dat de evaluatie en administratieve controle van een verzoek volgens het FIFO-systeem zou gaan. Dus de verzoeken zouden moeten worden behandeld naar datum van aanvraag. Maar dat was niet het geval en was nooit het geval. Bij aankomst van Abad op de DIP lagen er tientallen of honderden verzoeken van vele jaren terug. Belangrijk is om op te noemen dat wanneer Abad werkzaam werd gesteld bij de DIP in 2012, dat de minister al 3 jaar de regie over de DIP had. Het was toen al gebruikelijk dat de meeste verzoeken bij het kantoor van de minister werden ingediend en geaccordeerd. Ook Dammers geeft aan in haar verhoor dat in de brochure staat dat de eerst binnengekomen verzoeken als eerst moeten worden behandeld, maar dat dat in de praktijk anders was omdat de behoeften van het land op het moment van inbehandelingsname anders zou kunnen zijn. Het kon dus volgens Dammers voorkomen dat mensen met later verzoek eerder aan bod kwamen dan mensen die een eerder verzoek hebben ingediend. Dat was heel normaal, edelachtbare. Ook de huidige directeur, de heer Kroes, heeft zich uitgelaten over het FIFO-systeem. Hij gaf namelijk aan dat het FIFO-systeem vooral voor de aanvragen van erfpacht voor woningbouw werden gebruikt
en niet voor commercieel terreinen, omdat de DIP geen bestand heeft waarin de aanvragen werden bijgehaald. Abad verklaarde dat omdat de werkdruk groot was, dat men meestal een aanvraag oppakte op het moment dat men accordering kreeg van de minister en niet wie eerst een aanvraag heeft ingediend. Abad werkte samen met alleen 3 werknemers op de afdeling en niet met 8 zoals toen Sue daar leidinggevende was. Dus u kunt zich voorstellen, edelachtbare, hoe de werkdruk was op deze afdeling. Er werd ook vaak gesproken over de spoedstempel op de documenten, edelachtbare. De spoedstempel is vaker door het OM naar voren gebracht. Volgens het dossier is het tijdens het onderzoek niet duidelijk geworden wie deze stempel bij de DIP op documenten zette. Dit is raar, want Sue verklaarde dat alleen de minister een instructie kon geven aan de DIP-administratie om spoed op een document te stempelen. Dus het was alleen de DIP-administratie die spoed op een document kon stempelen na instructie daartoe van de minister te hebben gekregen. Maar edelachtbare, maakte het een verschil als een document met spoed erop bij de minister aankwam? Kennelijk niet. Hissing heeft namelijk verklaard dat wanneer ze een brief met de stempel spoed kreeg, dat de brief van haar de normale behandeling kreeg. Het kwam dus gewoon tussen de stapel documenten terecht. Voor de minister was het ook niet van belang dat een brief met spoed bij hem aankwam. Hij tekende de stapels die voor hem lagen zonder naar de inhoud te kijken. Iedereen kreeg dus dezelfde behandeling. In ieder geval beschikte Abad niet over een spoedstempel en dus kon hij geen stempel met spoed op documenten plaatsen. En overigens was het de minister de enige die de bevoegdheid had een verzoek te laten bespoedigen. Hij alleen kon hiervoor opdracht geven. Ik zal het hebben over de getuige Sue. Sue heeft verklaard dat hij e-mails had die bewijs zouden hebben dat de zaken van Abad en de DIP niet correct zouden lopen. Sue heeft inderdaad tijdens een van zijn verhoren een USB-stick met meer dan 6000 e-mails overhandigd aan de Landsrecherche, omdat in de e-mails te lezen zou zijn dat er bij de DIP zaken waren die niet correct hebben gelopen. Op verzoek van de Landsrecherche heeft Sue een selectie gemaakt van de belastende e-mails en overhandigde deze aan de Landsrecherche. Opmerkelijk is dat Sue alleen 6 e-mails van de meer dan 6000 heeft geselecteerd. En uit die e-mails is dan ook niks bijzonders of incorrecte zaken te lezen in verband met de werkzaamheden van Abad bij de DIP. Uit de geselecteerde e-mails komt juist naar voren dat Sue een opstandige werknemer was die minachtig en respectloos met niet alleen Abad, maar het managementteam van de DIP omging. Merkwaardig is ook dat de aangehaalde e-mails van december 2011 en januari 2012 waren. Toen was Abad pas 2 maanden werkzaam in het managementteam van de DIP. Sue was dus duidelijk een ontevreden werknemer die niet van veranderingen hield in zijn afdeling. Sue heeft dit zelf ook met zoveel woorden gezegd. Het managementteam had zelf namelijk ook geen ervaring, dus ik kon hun wel overtuigen. Toen is Abad gekomen. Wat ik schat is dat de minister vond dat er iemand moest komen met meer ervaring, die mij aan de kant kon schuiven. Dus toen Abad kwam, ontstonden er de problemen volgens hem. Ook heeft hij tijdens zijn verklaringen meerdere keren aangegeven dat Abad al in het verleden bij de domeinbeheer weg moest omdat hij een absurd aantal percelen op zijn naam zou hebben gehad. De manier waarop Sue tijdens zijn verhoren dit naar voren bracht, was kennelijk bedoeld om de indruk te wekken dat Abad misbruik zou hebben gemaakt van zijn functie. Dit heeft Sue ook expliciet gezegd tijdens zijn getuigenverhoor bij de RC. Tijdens het getuigenverhoor van de heer Sue heeft Abad echter een uitspraak overgelegd waarmee duidelijk werd dat de aantijgingen van Sue jegens Abad niet waren gebaseerd op de waarheid en of feiten. Akkoordconform. Dat hebben we vaker gehoord, edelachtbare. Door Sue, Dammers en Abad is aangegeven dat akkoordconform door de minister op een document werd opgevat als een instructie. Dammers gaf aan dat wanneer akkoordconform op een document stond, dat het proces door moet gaan en dat dit niet van het akkoord door de minister kon worden afgeweken en dat het proces min of meer een formaliteit werd. Sue heeft verklaard
dat als er eenmaal akkoord van de minister op een document staat, dat de zaak heel snel zal gaan. Verder gaf Sue aan dat wanneer de instructie akkoordconform op een document staat, dat er geen ruimte meer was om te toetsen aan het beleid. Een instructie, ik moest daar wat mee doen. Voor mij was het wel degelijk een instructie en niet alleen kijken of hij geholpen kon worden. Ik kon nog wel toetsen, maar dat was heel moeilijk. Dat was eigenlijk onbegonnen werk. Abad heeft dit ook verschillende keren tijdens zijn verklaringen en ter zitting onderstreept. Dat de accordering van de minister een instructie was en dat het geen ruimte overliet om te toetsen aan het beleid staat vast. Dit is ook niet vreemd, want het is immers de minister die op het grond van de landsverordening uitgifte eigendommen bevoegd is tot het uitgifte van gronden. De accordering ligt bij de minister en niet bij de DIP. Abad kan in zijn adviserende en ondergeschikte rol alles voorleggen aan de minister, maar het is de minister die uiteindelijk accordering moet geven en verantwoordelijk is voor uitgaven van gronden en niet Abad. Zonder akkoord van de minister kon niks gedaan worden, edelachtbare. Ik ga nu de zaken behandelen, edelachtbare. Ik begin met Elenat. Edelachtbare. Zelfs als we kijken naar wat het OM aangeeft als de rol van Abad in het bovengenoemd dossier, kunnen wij stellen dat zijn rol minimaal is geweest. Voorop moet worden gesteld dat Abad helemaal niet op de hoogte was en kon ook niet op de hoogte zijn van wat allemaal achter de schermen na de oprichting van Elenat door Franken heeft plaatsgevonden. Abad had geen kennis van aandelenoverdracht aan Arends, had geen kennis van de ondergetekende share purchase agreements, de non-disclosure agreements, finder-free agreements, onderhandelingen in verband met overdracht aan aandelen van Elenat van Heusen of van Lermarios. De datum van sommige van bovengenoemde handelingen waren zelfs verricht voor de ten laste gelegde datum van 15 februari 2014 tot en met maart 2017. Ten overvloede wordt hierbij opgemerkt dat het vergaren van deze kennisdocumentatie, dan wel het hiervan op de hoogte moeten zijn, geen zins tot de reikwijdte van de DIP behoorde. Pas toen Abad het begeleidend schrijven van Avery heeft ontvangen, waarmee hij de nieuwe brief in accordering van de minister van 14 januari aan Abad had toegestuurd, heeft Abad voor het eerst kennis genomen van deze zaak. Abad heeft toen de file opgevraagd bij de medewerkers en is ermee aan de slag gegaan. Op dat moment had Avery al contacten gehad met Arends en heeft hij haar al een conceptbrief toegestuurd. Wat zich tussen Avery en Arends heeft afgespeeld, tot op dat moment was niet bekend voor Abad. Voor het OM moet de brief van Avery naar Abad opgenomen worden als een instructie van Avery aan Abad. Dat is heel ver gezocht, edelachtbare. Het is duidelijk een schabloon dat is ingevuld dat een begeleidend schrijven bij een brief van de minister is. Niks meer of minder. Wat er in de missende accorderingsbrief van de minister staat, vloeit voort uit de begeleidende schabloon van Avery en de tekst van Abad in zijn brief aan de minister. Avery had het over de nieuwe brief, akkoord van de minister van 14 januari. En Abad had het in zijn opgemaakte MB, de instructie van de minister, gedateerd op 14 januari 2015. Het OM geeft in haar registoor aan dat Avery en Abad telefonisch contacten met elkaar hebben gehad tussen 12 en 15 januari 2015. Het waren 3 telefonische contacten. Contact had volgens het onderzoeksteam vermoedelijk te maken met de verzoeksbrief van Elenat. Uit de ontvangen telefonische historie tussen Abad en Avery blijkt dat ze 55 telefonische contacten met elkaar hebben gehad in de ten laste gelegde periode. Ze hebben enkele dagen voor en ook enkele dagen na bovengenoemde contacten telefonische contacten met elkaar gehad. De speculatie van het onderzoeksteam dat juist deze 3 contacten met Elenat te maken hadden, is niet gebaseerd op feiten en konden over alles en nog wat gaan. Avery en Abad werkten immers al enkele jaren samen en waren samen lid van het infrateam. Dus van een bewuste en nauwe samenwerking tussen Abad en Avery ter zake dit dossier was er in ieder geval geen sprake. Op 23 januari heeft Abad een begeleidend schrijven naar de minister opgestuurd met de conceptbeschikking. In zijn brief aan de minister heeft hij aangegeven dat het wenselijk is om het tot nu aangehouden beleid aan te houden
en commercieel en wonen aan de Sasakiweg niet te vermengen. De minister heeft zijn advies overgenomen en heeft ook conform geaccordeerd. Het simpele feit dat Abbas alles wat gevraagd is door Elanat niet heeft overgenomen, geeft al duidelijk aan dat Abbas op geen enkel moment onder een hoedje speelde met Elanat, haar aandeelhouders en ook niet met de minister. Juist als hij het verzoek om appartementen en winkels van Elanat blindelings zou hebben overgenomen, zouden de aandelen van Elanat hoger in waarde zijn gestegen. Abbas wist niet en kon ook niet weten dat Arends achter deze aanvraag zat. Richardson stond als directeur ingeschreven bij de KVK en was ook degene die de aanvragen heeft getekend. De getekende MB door de minister werd vervolgens naar Arends door Avery gestuurd. Avery gaf aan dat hij Abbas zou hebben gevraagd of hij de MB naar Arends kon sturen. Dit klinkt niet logisch en ook niet geloofwaardig. Waarom zou hij dat aan Abbas vragen terwijl hij samen met de minister op kantoor zat? Het is duidelijk dat Avery aan de minister oké had gekregen om de getekende MB naar Arends op te sturen, omdat de getekende versie nog niet naar de DIP is gestuurd en nog steeds op kantoor van de minister lag. Ook uit de verklaring van Hissing werd het duidelijk dat niet Abbas, maar de minister oké had gegeven. Hissing verklaarde namelijk dat het wel vaker voorkwam dat Avery een kopie van de MB aan mensen gaf en dat dit van de minister mocht. 30 januari heeft Lerma Rios een share purchase agreement voor de aandelen van Elanat getekend en is er vervolgens op dezelfde dag als directeur aangesteld van Elanat. Ook hierbij was Abbas helemaal niet betrokken en was hiervan helemaal niet op de hoogte. Dat Abbas op een gegeven moment niet meer te maken had met Richardson als directeur, maar Lerma Rio, was geen probleem, edelachtbare. De optie werd aan Elanat gegeven en de rechtspersoon Elanat was degene die aan de voorwaarden moest voldoen. De DIP keek op geen enkel moment naar de aandeelhouders en zeker niet in deze fase. Elanat had namelijk alleen nog een optie en in de beschikking van een optie werd volgens beleid van de DIP nimmer omgenomen dat toestemming van de minister nodig was voor aandelenoverdracht. Elanat heeft vervolgens direct aan de minister standaard verlengingen verzocht en deze zijn ook door de minister zonder tussenkomst van Abbas goedgekeurd. Elanat heeft aan alle voorwaarden voldaan voor de optie. Dit blijkt uit het dossier echter, edelachtbare. En heeft uiteindelijk 22 februari 2017 de akte van erfpacht verleden. Abbas heeft dus nimmer van het beleid en gebruik afgeweken om bepaalde aanvragers te bevoordelen, zoals het OM insinueert. Aan Abbas is ten laste gelegd dat hij samen en verenigd zich schuldig zou hebben gemaakt aan oplichting. Uit de tenlastelegging is niet duidelijk met wie hij allemaal zou hebben samengewerkt. In het requisitoor van het OM heeft het OM aangegeven dat de bewuste en nauwe samenwerking in deze zaak tussen Arends, Richardson, Avery, Sievinger en Abbas zou zijn geweest. Sievinger had zonder contact te leggen met Abbas de verzoeken geaccordeerd. Avery had persoonlijk contact met Arends over de verzoeken van Elanat, waar Abbas helemaal niet bij betrokken was. Dit blijkt ook uit de e-mails en telefooncommunicatie uit het dossier. Uit het dossier blijkt dus duidelijk dat er geen bewuste en nauwe samenwerking was tussen Abbas en Avery of tussen Abbas en Sievinger. Verder moet ik ook concluderen dat tussen enerzijds Arends en Richardson en anderzijds Abbas helemaal geen contact is geweest over deze zaak. Abbas heeft 1 MB aan Sievinger voorgelegd op grond van een door Sievinger geaccordeerd verzoek van Elanat van 14 januari 2015, toen Arends en Richardson nog betrokken waren bij Elanat. Alle daarop volgende handelingen van Abbas in verband met het verzoek van Elanat waren verricht door Lerma Rios, 100% aandeelhouder en directeur was van Elanat. Dit is ook duidelijk te zien op de tijdlijn in het dossier. Hoe verenigt dit zich met de verwijten jegens Abbas, opgenomen in de tenlastelegging, als Arends en Richardson niet meer betrokken waren met Elanat en Avery verder ook geen rol in deze zaak spelen? Uit het dossier en requisitoor blijkt nergens uit dat Abbas en Sievinger een nauwe en bewuste samenwerking met elkaar hadden. Niet in deze zaak en ook niet in andere zaken. Verder blijkt nergens uit dat Abbas in strijd met zijn functie heeft gehandeld in de zaak Elanat. Maar ook niet in Deschon, edelachtbare.
Een beetje water drinken. Ja. We gaan verder met de Sean-nederlagbaan. Ook in deze zaak is de rol die Abad zou hebben gespeeld minimaal. Het OM geeft in de conclusie van haar requisitor over de zaak Deschamps aan dat Abad heeft meegewerkt om het proces in goede banen te laten leiden. Abad zou aan de slag zijn gegaan met een geaccordeerd verzoek van de minister. Hij zou in zijn MB aan de minister gerefereerd hebben naar een gesprek met Winterdaal. Hij zou zijn werk met vaart hebben gedaan en hij zou zich niet gehouden hebben aan het beleid van de DIP. We kunnen heel kort zijn over het beleid van de DIP in verband met de pre-optie- en optiefase, die ik in het begin van mijn pleidooi al heb uitgewerkt. In het kort, het beleid was een bureaucratisch opgesteld beleid, vooral in de pre-optiefase, die niet eens volledig door de opsteller van het beleid werd gevolgd. Ook door andere medewerkers van de DIP niet en Abad ook niet. Dit had allemaal niets met de verzoeker te maken. De andere aantijgingen van het OM tegen Abad komen er eigenlijk op neer dat Abad zijn werk snel en efficiënt heeft gedaan. Ik zal voor u de rol van Abad in deze zaak op een rijtje zetten, zodat het duidelijk is hoe alles is verlopen. Hetzelfde als in de zaak Elanat kreeg Abad op een gegeven moment een accordeerverzoek binnen van de minister, ondergetekend door Winterdaal. Hij kreeg deze brief met de KVK van het bedrijf en een situatieteken met 2 gearseerde percelen van totaal 1800 vierkante meter. Dat de 2 percelen van de minister afkomstig zijn blijkt uit zijn begeleidend schrijven aan de minister van 30 oktober 2015. In voornoemd brief geeft Abad duidelijk aan: u hebt ook in uw instructie ter zake 2 percelen aangegeven welke in optie kunnen worden verleend. De minister heeft deze brieven dan ook geaccordeerd. Maar ook al zou het Abad zijn geweest die de beslissing zou hebben genomen om 2 percelen in optie uit te geven, was dat ook niet opmerkelijk, zoals het OM in haar requisitor wil laten blijken. In de verkaveling is duidelijk te zien dat 2 percelen samen maar 1800 vierkante meter waren, terwijl alle andere beschikbare kavels in de buurt heel wat groter waren dan die 2 kleine kavels samen. Als we de gedachtegang van het OM echter moeten volgen, dan zou het beter zijn geweest om 1 groot perceel aan Deschamps in optie te hebben gegeven dan 2 kleine. Verder geeft het OM aan in haar requisitor dat de DIP, toen de percelen in optie waren uitgegeven, niet eens een omschrijving had van wat er ontwikkeld zou worden. Dit klopt niet met de waarheid. De waarheid is namelijk dat met Winterdaal is gesproken en dat zich duidelijk heeft verschaft over wat er gebouwd zou worden. In zijn brief geeft Abad dan ook duidelijk aan dat in een gesprek met Winterdaal het verzoek nader is gespecificeerd. Het OM gaat er echter vanuit dat het gesprek nooit zou hebben plaatsgevonden, omdat mevrouw Winterdaal heeft verklaard dat zij nooit met Abad zou hebben gesproken. Dat kan ook kloppen, want Abad heeft aangegeven dat niet met hem, maar met een medewerker is gesproken. Maar dat verdachte Winterdaal zich niet kan herinneren dat zij wellicht met iemand bij de DIP heeft gesproken, moet niet als een verrassing overkomen. Mevrouw Winterdaal kan zich bijna helemaal niks herinneren. Zelfs niet dat zij de aanvraagbrief heeft getekend of dat zij het ontvangstbewijs bij de DIP heeft getekend om de MB op te halen. Een MB dat zij, naar haar eigen zeggen, nooit heeft gezien. De afgelegde verklaringen van de verdachte Winterdaal moeten derhalve met een korreltje zout worden opgenomen. Het OM vindt het passend om in haar requisitor te insinueren dat Abad in feite valselijk in zijn brief zou hebben aangegeven dat Winterdaal in een gesprek het verzoek nader zou hebben gespecificeerd. Het OM stelt dit zonder enig bewijs hieromtrent te hebben. Indien het OM inderdaad hiervan overtuigd was, dan zou Abad valsheid in geschriften zijn ten laste gelegd, edelachtbare. Zoals al eerder aangekaart, werkten er verschillende medewerkers bij de ICTRN-afdeling. Het is dan ook niet ongebruikelijk of raar dat door de DIP met verzoekers worden gebeld om naar meer informatie, nader uitleg of duidelijkheid te vragen over hun verzoek. Tsu geeft dit ook zelf aan in zijn verklaring. Wat ook ter sprake kwam tijdens de behandeling van de zaak Deschamps, was dat er alleen een carwash op de percelen zou worden gebouwd en niet appartementen in een winkel zoals in het MB is opgenomen.
Uit het businessplan van Deschamps, die bij de DIP op 18 februari werd overgelegd en die ook in het dossier is overgenomen, heeft de opsteller het grotendeels over een carwash. Maar het ging niet alleen om een carwash. In het overgelegde businessplan is tevens ook de volgende te lezen. Due to the location of the service station, it will be able to generate additional source of revenue from tenants who can provide accessoires and supply, tire maintenance, gourmet, retail and other add-on services. Duidelijk ging het om een bedrijfspand met verschillende winkels. Een carwash is immers ook een gebruiker van een bedrijfspand. De bestemming van het recht van erfpacht is gelijk gebleven, edele gebaren. Verder geeft de opsteller van het businessplan aan dat er al diverse contacten zijn gelegd met potentiële huurders voor exploitatie van een coffeeshop. En als er nog twijfel bestond dat het niet alleen om een carwash ging, kan men op de overgelegde bewijs van indiening van de bouwaanvraag lezen dat de totale bouwoppervlakte 554 meters was. 2 gebouwen, respectievelijk van 387 meter en 167 vierkante meter. Duidelijk dus een bedrijfspand met een carwash. Op de overgelegde foto, die heb ik overgelegd als productie 3, kunnen jullie ook zien dat het ook gebouwd is. Het is productie 3. Ja? Ga verder, heel erg. Op 14 augustus 2015 accordeerde de minister het verzoek van Deschamps, ondergetekend door Winterdaal. En pas op 30 oktober legt Abad een concept op zijn beschikking voor aan de minister. De overeenkomst tot vestiging wordt op 1 april 2016 met Deschamps aangegaan, ook ondergetekend door Winterdaal. 1,5 maand later. Geen spoed dus. Abad was niet op de hoogte dat verdachte Arends iets te maken had met Deschamps. Dit blijkt ook nergens uit het dossier. Ook niet dat Arends een koper aan het zoeken was voor Deschamps. Ook niet dat de aandelen van Deschamps werden verkocht. Hij was ook niet op de hoogte dat partijen een share purchase agreement hebben gesloten. Hij wist het niet en had ook geen enkele reden om aan de intenties van Deschamps te twijfelen. Abad had geen reden om te twijfelen aan Deschamps en Winterdaal, want vanaf het eerste verzoek van Deschamps op 7 augustus 2015 tot het verlijden van de notariële akte op 10 mei 2016 heeft Abad te maken gehad met Winterdaal als directeur. Just, voor de duidelijkheid. Heel achtbare. Ze staan allemaal in het dossier. Winterdaal stond in de registers van de KVK ingeschreven als directeur van Deschamps. Winterdaal heeft het verzoek ondergetekend. De aanvraagverzoek. Winterdaal heeft getekend voor ontvangst van de brief, de verlenging van de optie. Winterdaal heeft de bouwaanvraag bij het DOW getekend. Heeft ook de overeenkomst tot vestiging getekend. Dus alles wat daarvoor of ondertussen of daarna tussen Arends en de kopers of de minister is gebeurd, zoals het OM naar voren heeft gebracht, heeft niks met Abad te maken en Abad was daar ook niet van op de hoogte en had daar ook geen controle of zeggenschap over. Abad heeft in ieder geval niet alleen en ook niet samen met iemand anders het land opgelicht of misbruik gemaakt van zijn functie in het geval van Deschamps. De achtbare, we zijn er bijna. Nog een paar pagina's. We zijn er bijna, nog een paar pagina's. Ik zie dat u een beetje... lange week geweest. Op 10 december 2014 heeft Amira een aanvraagformulier ingediend bij de balie van de DIP. Uit het dossier blijkt verder dat een kopie van de aanvraagformulier rechtstreeks bij de minister is ingediend en dat de minister een aanvraagformulier op 12 december heeft geaccordeerd. Listener heeft een verzoek op 25 februari ingediend, direct bij de minister, en de minister accordeerde het verzoek op 25 februari. Het is belangrijk op te merken dat wat Abad betreft, hij op dat moment helemaal niet bekend was met de aanvraag van zowel Damira als Listener en de accordering van de minister.
Pas nadat de minister de 2 verzoeken heeft geaccordeerd, heeft Abad de aanvragen onder ogen gekregen. Op 1 april werden beide optiebeschikkingen aan de minister voorgelegd, bijna op dezelfde dag, omdat er standaardbeschikkingen waren die betrekking hadden op dezelfde locatie te Eagle. 2 vliegen in een klap, respectievelijk 4 maanden na het verzoek van Damira en 1 maand na het verzoek van Lisner. Van spoed in deze zaak kunnen wij in ieder geval niet van de kant van Abad spreken, zoals het OM beweert. Dat partijen de opties hebben gekregen was heel normaal. Beide partijen aangegeven wat hun intentie waren, hoe groot het perceel ongeveer moest zijn en de locatie. Zelfs Soe heeft in zijn verklaring aangegeven dat Damira en Lisner geen grote percelen hebben aangevraagd en dat ze de optie wel zouden krijgen en dat pas daarna gekeken zou worden of ze überhaupt financiering zouden krijgen. Later heeft Damira en Lisner gezamenlijk een verzoek direct bij de minister ingediend waarin verzocht werd om de MB's te synchroniseren. Ook werd verzocht om de bouwhoogte tot 6 bouwlagen aan te passen en de bebouwingsdichtheid daarop af te stemmen. De minister heeft dit verzoek dan ook geaccordeerd. Abad heeft de geaccordeerde brief ontvangen en heeft ter zitting aangegeven dat het voor hem niet duidelijk was wat de bedoeling was met dit verzoek. In een gesprek met Werleman heeft Abad ook verklaard. Vervolgens heeft hij in een gesprek met Werleman gezegd. Even kijken, heeft dit ook aangegeven. Vervolgens heeft Werleman advies gevraagd en er is een tweede brief aan de minister ter goedkeuring voorgelegd. Deze tweede brief werd wederom door de minister geaccordeerd en werd vervolgens door Abad in behandeling genomen. En pas 17 november 2015 heeft Abad een concept NBV aan de minister voorgelegd. Van spoed kunnen we hier wederom niet spreken, edelachtbare. Vervolgens heeft Damira een 2-tal verlengingen die overging standaard werden gegeven aan alle voorwaarden van de optie voldaan en werd de conceptovereenkomst van verlenging en het recht van erfpacht op 17 oktober 2016 aan de minister voorgelegd. De minister heeft het geaccordeerd en de akte van erfpacht is dan ook gepasseerd, edelachtbare. Damira heeft toen het erfpachtrecht gevestigd, heeft Damira direct aan de minister verzocht om toestemming te geven voor overdracht van aandelen in Damira aan Donaco Groep VBA. Damira heeft terstond zonder tussenkomst van Abad toestemming van de minister gekregen. Toestemming van Abad of advies was ook niet nodig, want er bestond geen beleid of criteria op schrift waaraan overdracht van aandelen getoetst zou moeten worden bij de DIP. Ook in de rechtszaak tussen Marasul en het land heeft het gerecht duidelijk aangegeven dat aandeelhouders in beginsel vrij zijn hun aandelen over te dragen. Dat Damira en Lisner in de tussentijd een one-time listing agreement met Spatio Realty hebben ondertekend, heeft niks met Abad te maken. En was Abad daarvan ook niet op de hoogte. Dat Damira en Lisner later een letter of intent hebben gesloten met Donadi, heeft Abad ook helemaal niks mee te maken. Hij wist het niet en kon het ook niet weten. Van belang voor deze zaak is de datum en bedrag overeengekomen in deze LOI met Donadi. Ik zal er zo op terugkomen, edelachtbare. Het is belangrijk om op te merken dat alle verzoeken in deze zaak direct bij de minister werden ingediend. Vanaf de kopie van de eerste aanvraag tot het verzoek van toestemming van de aandelenoverdracht. De minister op zijn beurt heeft alle verzoeken in deze zaak zonder tussenkomst van Abad en DIP geaccordeerd. Ik vraag me dan ook af hoe Abad en Sievinger nauw en bewust zouden hebben samengewerkt om het land op te lichten. Aan de hand van het dossier en requisitoor is het in ieder geval niet duidelijk geworden. De grootte van de percelen, daarover heeft de OM ook een issue gemaakt, edelachtbare. Dus we moeten even stilstaan bij het verzoek van Damira en Lisner in verband met de locatie en grootte van de verzochte percelen. Dit is van belang om op te merken omdat het OM meerdere keren Abad heeft verweten dat hij de minister adviseerde om grote percelen aan verzoekers uit te geven dan wat aanvankelijk verzocht werd. Damira heeft 3000 verzocht en kreeg uiteindelijk 4500 en Lisner heeft 5000 verzocht en kreeg ongeveer 4200. Damira kreeg wat meer en Lisner kreeg wat minder.
Het is namelijk heel moeilijk om de exacte grootte dat verzocht is in optie ook daadwerkelijk uit te geven. Het verkavelingsplan van elke locatie is meestal al jaren van tevoren door het kadaster gemeten en kunnen niet zomaar veranderd worden. De DIP moest dus werken met de vierkante meters die beschikbaar waren. Op deze plek, te Eagle, waren deze percelen beschikbaar en moest er een keuze gemaakt worden. Wat van belang is in deze zaak, edelachtbare, is de beleidsnota die Abad heeft opgesteld. Het OM heeft gesteld dat Abad met zijn beleidsnota de regels van het ROP zou hebben geschoven om de grondwaarde voor Damira en Lissner te laten stijgen, zodat de prijs voor de aandelen beter tot hun recht zouden komen. Het ROP is geen wet, edelachtbare. Het is een integraal beleidsplan van de overheid en verschaft geen bindende voorschriften voor gebruik van grond. Abad heeft als lid van het managementteam van de DIP in de loop van de jaren verschillende beleidsnotas opgesteld op dezelfde manier dat hij deze beleidsnota heeft opgesteld voor de zogenaamde toeristische corridor, welke onder andere betrekking hadden op de grondwaarde, de bouwhoogte en de bebouwingsdichtheid. Abad heeft in zijn verklaring bij de Landsrecherche en daar zit in duidelijk aangegeven dat het opstellen van de beleidsnota niks te maken had met de aanvraag van Damira. De beleidsnota was door Abad gecreëerd om de grondwaarden en bebouwingsdichtheid aan te passen, omdat deze niet zou zijn aangepast vanaf 1984. Tsu heeft hierover verklaard dat de DIP wist dat er een discrepantie was tussen de prijzen van de overheidsterreinen en de vrije markt en dat geen regering kosten voor burgers omhoog wou laten gaan en dat daarom het verhogen van de erfpachtskanon moeizaam ging. Niemand durfde het eigenlijk aan. Abad heeft het wel aangedurfd, edelachtbare. En dit is belangrijk, edelachtbare. De beleidsnota is op 21 oktober door Abad aan de minister voorgelegd en is per 1 november in werking getreden. Het behoeft geen betoog om te stellen dat Abad de beleidsnota niet op 21 oktober heeft opgesteld. De Landsrecherche bevestigt dit. De Landsrecherche heeft namelijk in de computer van Abad kunnen waarnemen dat de beleidsnota op 7 mei 2015 is gecreëerd. Dit houdt ook in dat Abad niet pas op 7 mei is begonnen met onderzoek, etc. om de beleidsnota op te stellen. Dus Abad was al maanden daarvoor met de beleidsnota bezig voordat hij het aan de minister op 21 oktober heeft voorgelegd. Abad is dus maanden voordat de LOI tussen Donadi en Lissner en Damira is getekend en de brief van 18 juli, dat werd verzocht om de bouwhoogte tot 6 bouwlagen aan te passen, begonnen met onderzoek en opstellen van de beleidsnota. Abad zou volgens het OM de waarde van de aandelen van Damira en Lissner laten stijgen door zijn beleidsnota. Dit is nadrukkelijk niet het geval en kolder. Een eenvoudig rekensommetje wijst uit dat de grondwaarde die voor de bepaling van waarde van de perceel bij Donadi in rekening is gebracht, ver boven de door Abad aan de minister voorgestelde aanpassing van de grondwaarde uitkomt. Op 26 juli, dus maanden voordat Abad de beleidsnota aan de minister heeft voorgelegd, werd een LOI gesloten tussen Damira en Donadi voor een bedrag van respectievelijk 1,8 miljoen en 1,7 miljoen dollar. Deze bedragen zijn overeengekomen voordat de beleidsnota per 1 november in werking is getreden. En deze bedragen zijn dan ook de bedragen die vervolgens aan Werleman en Núñez en Mansour zijn betaald. De beleidsnota had kennelijk geen enkel invloed op de waarde van de aandelen welke tussen de partijen was overeengekomen. Donadi had ook nog voor de zekerheid een taxatierapport laten opstellen. Dit is opgesteld door Arcotec NV, die tot een marktwaarde is gekomen van ongeveer 5 miljoen florins. 3 keer hoger dan wat Abad in zijn beleidsnota heeft geadviseerd. Dit bedrag kwam ongeveer overeen met wat Donadi voor de percelen heeft betaald. In het taxatierapport heeft de taxateur onmogelijk rekening kunnen hebben gehouden met de bouwhoogte of de bebouwingsdichtheid welke in de beleidsnota is voorgesteld, want het taxatierapport is voor de inwerkstelling van de beleidsnota geconcipieerd. Wat wel het gevolg was van de beleidsnota van Abad, dat de verhoogde inkomsten voor het land Aruba
in de exploitatie van erfgronden per 1 november 2015 tot heden. Tsu heeft verklaard dat het in de loop der jaren de waarde van grond is toegenomen, waardoor speculatie minder voorkomt. De waarde van de grond is niet zomaar omhoog gegaan. Het is omhoog gegaan omdat Abad de beleidsnota heeft opgesteld. Abad was bij geen enkel van de accorderingen van de minister in deze zaak betrokken. Zowel Damire als Lisner hebben direct bij de minister hun verzoeken en verschillende brieven ingediend. De minister heeft zonder overleg of advies te vragen aan Abad of de DIP vervolgens alle verzoekenbrieven geaccordeerd. En dat hoeft in feite ook niet, want de minister is bevoegd en is verantwoordelijk voor de uitgifte van de domeingronden en erfpacht, waaronder uiteraard ook commerciële doeleinden. Abad heeft zich niet schuldig gemaakt aan oplichting en heeft niet nauw en bewust samengewerkt met Sievingen, Welleman, Mansour en of Núñez. Dit blijkt nergens uit het dossier, edelachtbare. Zullen we gewoon verder gaan, edelachtbare? Ja? Boekuti. Over dit zaakdossier kan ik kort zijn, edelachtbare. Het OM heeft in haar requisitor verzocht om de heer Abad vrij te spreken in de zaakdossier Boekuti. Abad deelt de mening van het OM en zal u ook verzoeken om hem inderdaad dan ook vrij te spreken van de ten laste gelegde feiten in de zaak Boekuti. Abad wordt passieve omkoping verweten oud en nieuw. Abad zou gelden van Biemans hebben ontvangen zodat hij de uitbreiding van de erfpacht van het Boekuti Hotel zou vergemakkelijken. Tijdens hun verklaring bij de Landsrecherche, getuigenverhoor en ter zitting hebben Abad en Biemans dit ontkend. Hun verklaringen waren straight to the point, duidelijk en kwamen overeen met de facturen en werkzaamheden verricht door Abad voor het Boekuti Hotel. De Landsrecherche kon de meeste taxaties en facturen ook terugvinden. Taxatiewerkzaamheden die Abad al sinds 1989 voor de heer Biemans en het Boekuti Hotel heeft verricht. Het OM heeft in haar requisitor aangekaart dat het apart is dat iemand in de positie van Abad daarnaast nog commerciële taxatiewerkzaamheden verrichtte. Het OM verliest echter uit het oog hoe de politiek op Aruba werkt. Abad deed taxatiewerkzaamheden na zijn werk niet alleen omdat hij het leuk vond, maar het was noodzakelijk. Telkens bij de regeringswisseling werd Abad weer opzij gezet door de nieuwe regering. Taxatiewerkzaamheden was het plan B van Abad om te voorkomen dat hij zonder inkomen zou blijven. Ter onderbouwing van zijn verklaring bij de Landsrecherche heeft Abad een e-mail aan Biemans overgelegd, waarin Abad aangeeft dat hij erachter is gekomen dat Biemans ongeveer 1 jaar eerder totaal 40.000 te veel aan hem zou hebben betaald voor zijn werkzaamheden als taxateur. Het waren allemaal aanbetalingen van Biemans voor nog te verrichten taxaties. Maar niet alleen de verklaringen van Abad en Biemans waren eenduidig en gebaseerd op de waarheid, maar ook als het om de uitbreiding zelf ging, dan werd het heel snel duidelijk dat het Boekuti Hotel geen medewerking van Abad nodig had. De uitbreiding was een stuk grond waar de Boekuti Hotel al meer dan 30 jaar gebruik van maakte. De regering heeft op een gegeven moment de richtlijn ruimtelijke inrichting stranden in het leven geroepen. De regering was bezig met het recht te trekken van alle stukjes grond die de hotels met de jaren in gebruik hebben genomen voor de exploitatie van hun respectievelijke hotels. De buren van de Boekuti Hotel, Manchebo en Costa Linda kwamen eerst aan de beurt. Het was een kwestie van wachten. Het verzoek van het Boekuti Hotel tot uitbreiding was dus meer een formaliteit om de uitbreiding te regelen, zodat het Boekuti Hotel een nieuw restaurant kon bouwen. De ligging van het stukje uitbreiding was niet ingescheeld tussen Boekuti Hotel en Manchebo, zoals in het dossier is opgenomen. De uitbreiding kon aan niemand anders uitgegeven worden dan aan het Boekuti Hotel. Er was dus helemaal geen reden voor Biemans Boekuti om Abad om te kopen. De passieve omkoping van Abad is in de telastenlegging van het OM in 2 termijnen verdeeld in verband met de introductie van nieuwe artikelen op 15 februari 2014. De handelingen die strafbaar zijn gesteld in artikel 378 oud, die hebben plaatsgevonden voor 24 september 2013, zijn inmiddels verjaard en dient het OM niet ontvankelijk te worden verklaard. In verband met artikel 379 oud en nieuwe artikelen 350 en 351 kan gesteld worden dat Abad geen giften van Biemans heeft ontvangen, wetende of redelijkwijs vermoedende dat deze hem werden gedaan om hem om te kopen.
Alle gelden die hij heeft ontvangen, heeft hij naar aanleiding van zijn transactiewerkzaamheden ontvangen en had geen enkele reden om aan de intentie van Biemans te twijfelen. Abbad dient dan ook van de ten laste gelegde passieve omkoping vrijgesproken te worden. Ja, ik weet het. Ja. Oplichting. Van strafbare oplichting kan alleen worden gesproken als men het oogmerk had om zichzelf of een ander wederrechtelijk te bevoordelen. Het zij door het aannemen van een valse naam of een valse hoedanigheid, zij door listige kunstgrepen, zij door een samenweefsel van verdichters en daardoor iemand beweegt tot de afgifte van een goed of geld. Uit het dossier blijkt niet dat Abbad de hiervoor genoemde oplichtingsmiddelen heeft toegepast of gebruikt. Vaststaat dat Abbad geen valse naam heeft gebruikt. Volgens het OM heeft Abbad een valse hoedanigheid aangenomen omdat hij zich zou hebben voorgedaan als een betrouwbaar en integer lid van het managementteam van het DIP. Abbad heeft zich niet voorgedaan als een betrouwbaar en integer lid van het managementteam van het DIP, maar was een betrouwbaar en integer lid van het managementteam. Voor zover het Openbaar Ministerie in de lastenlegging bedoeld heeft de listige kunstgrepen en het samenweefsel van verdichters nader te omschrijven met de stelling dat verdachte valselijk, listelijk, bedriegelijk of in strijd met de waarheid zou hebben gehandeld bij het concipiëren en het voorleggen van documenten aan de minister ten einde zichzelf of een ander te bevoordelen, kan dat evenmin leiden tot een veroordeling wegens oplichting. Immers, uit het dossier kan onvoldoende worden afgeleid dat het concipiëren van adviezen en MB iets anders waren dan gewoon zijn werk doen, zoals hij al jarenlang voor honderden verzoeken heeft gedaan. Uit het gebezigde bewijsmateriaal kan in ieder geval niet worden vastgesteld dat Abbad heeft gehandeld met het oogmerk om zichzelf of een andere wederrechtelijk te bevoordelen. Daarbovenop moest Abbad ook nog bewust en nauw hebben samengewerkt met medeverdachten in deze zaak. Dus Abbad zou willens en wetens met medeverdachten intensief hebben samengewerkt om het land op te lichten. Wat was het rol van Abbad in het voorbereiden, uitvoering, afhandeling en afwezig zijn op belangrijke momenten in deze zaak? Dat wordt niet duidelijk gemaakt door het OM. Het OM maakt het niet duidelijk en volstaat met te stellen dat het concipiëren en voorleggen van documenten aan de minister genoeg is om tot een bewezen verklaring te komen. In de ten lastigelegging in verband met oplichting heeft het OM in de zaken Elanat, Deschamps en Damira respectievelijk 8 handelingen en 9 handelingen van verdachten in deze zaak opgenomen als bewijs door het OM. Alleen 2 van deze handelingen hebben direct betrekking op Abbad. De andere waren handelingen van de medeverdachte en hoeft Abbad deze niet te weerleggen. Ik neem deze 2 handelingen meteen samen, omdat ze voor alle zaken identiek zijn opgenomen. Het gaat om de volgende handelingen. Ik ga niet helemaal voorlezen, edelachtbare. Abbad zou niet hebben onderzocht of door de aanvrager voldaan werd aan de voorwaarden in de pre-optiefase of aan de voorwaarden genoemd in het ROP. Dit heeft Abbad al weerlegd. Zelfs na de accordering van de minister heeft de ICTRN-afdeling en Abbad gekeken naar voorwaarden in de pre-optiefase. Dat niet alle voorwaarden in de optiefase werden meegenomen bij de beslissing, blijkt uit de verschillende verklaringen van getuigen in deze zaak en de uiteenzetting onder punt 27 en verder hierboven. De ROP had geen voorwaarden opgenomen waaraan de aanvraag moest voldoen, edelachtbare. In de laatste zin wordt beweerd dat Abbad de aanvragen vervolgens aan de minister zou hebben voorgelegd ter accordering. Abbad heeft in geen enkel van de ten laste gelegde zaken aanvragen aan zijn vinger voorgelegd ter accordering. Alle aanvragen werden direct door de aanvragers aan de ministers voorgelegd en zijn door de minister direct geaccordeerd. Abbad heeft nimmer een aanvraag doorgestuurd aan de minister in deze zaken. We kunnen dus stellen dat de handelingen zoals omschreven niet door Abbad zijn verricht, in Elanat, Deschamps niet en ook in Damira niet. De tweede handeling die door het OM wordt opgesomd is het volgende. En ik ga het niet weer helemaal lezen, edelachtbare. Maar hoe precies Abbad zijn medewerking zou hebben verleend aan het akkoord geven, wordt niet door het OM gespecificeerd. Abbad heeft inderdaad de MB's in deze zaken opgesteld, maar hoe verenigt dit zich met medewerking verlenen aan de minister? Zoals is gebleken heeft Abbad conform de voorwaarden en gebruikelijk wegens de MB's
na accordering van de aanvrager door de minister opgesteld en aan de minister voorgelegd. Dat was nou eenmaal zijn werk. Het was routinewerk voor Abad die op uitgifte van honderden percelen gedurende zijn carrière heeft gewerkt. Niet alleen voor de minister in kwestie, maar ook voor andere ministers. Hij heeft altijd op dezelfde manier gewerkt en er waren verder geen bijzonderheden. Wat zijn dus precies de aantijgingen van het OM? Er was geen rol voor Abad in deze zaak. Hij heeft met niemand intensief samengewerkt om bewust het land op te lichten. Hiervan is geen sprake en blijkt ook niet uit de gebezigde bewijsmateriaal. Het land als slachtoffer heeft geen schade geleden. Het land heeft alle betalingen ontvangen en zal deze ook blijven ontvangen indien de percelen niet aan de verdachte in deze zaak zijn uitgegeven, maar aan iemand anders. Niet dat wij met zekerheid kunnen stellen dat Abad enig oplichtingsmiddel heeft gebezigd en of oogmerk heeft gehad zich of een ander wederrechtelijk te bevoordelen, kunnen geen van de aan Abad onder 1 en 2 ten laste gelegde oplichtingen worden bewezen en zal Abad hiervan moeten worden vrijgesproken. Beetje water drinken. Het zijn er bijna. Nog 4, 5 pagina's. 3 pagina's, edelachtbaar. Misbruik van functie. Voor de bewezen verklaring van misbruik van functie zou Abad willens en wetens tijdens het verrichten van zijn functie als lid van het managementteam van de DIP handelingen hebben verricht of nagelaten te verrichten ten einde een onverschuldigd voordeel te verkrijgen voor zichzelf of voor een ander persoon of identiteit. De tenlastelegging is niet duidelijk met betrekking tot wat Abad precies zou hebben gedaan om opzettelijk zijn functie of positie te hebben misbruikt. Abad heeft conform de normale gang van zaken aanvraagsbrieven, MB's, gewijzigde optierechten en overeenkomsten van erfpacht ter accordering of ondertekening aan de minister voorgelegd. Abad heeft op geen enkel moment iemand een voorkeursbehandeling gegeven. Abad heeft op geen enkel moment opzettelijk misbruik gemaakt van zijn functie om voordeel voor zichzelf of een ander te verkrijgen. Dit blijkt niet uit het dossier en ook niet uit het requisitoor, edelachtbare. Mijn conclusie, edelachtbare. De naam van Abad komt vaak voor in dit onderzoek en is in het requisitoor van het OM. Het kan ook niet anders. Hij is nu eenmaal de persoon die bezig was met de uitgifte van commerciële percelen bij de DIP. Maar alhoewel Abad door het OM in 4 verschillende zaken is verwikkeld, blijkt zijn rol in het dossier niet. Abad in verband met 4 zaken wordt genoemd en dat je de naam Abad zo vaak in de media hoort, dan zou je vanaf de zijlijn kunnen gaan denken dat hij wel een grote rol zou moeten hebben gespeeld in deze zaak. Ook als je de OM bent en je de naam Abad telkens tijdens het onderzoek op allerlei brieven en adviezen tegenkomt, zou je dezelfde conclusie kunnen trekken. Maar edelachtbare, u staat niet aan de zijlijn. U heeft het dossier kunnen lezen en u heeft dus ook kunnen zien dat de rol van Abad in deze zaak niet is zoals het OM hier wil laten blijken. Abad was lid van het managementteam van de DIP en was ondergeschikt aan de minister. Hij had geen controle over de handelingen van de minister of de medeverdachte in deze zaak. Hij was niet bevoegd om percelen en erfpacht uit te geven en ook geen MB's uit te delen en heeft er ook niet aan meegewerkt. Tevens is nergens uit het dossier gebleken dat hij met de medeverdachten in deze zaak, die honderden duizend en of miljoenen hebben verdiend, op een of andere manier heeft samengewerkt. Hij heeft immers geen enkel profijt gehad in deze zaak. Waarom zou Abad meedoen aan oplichting als hij daar zelf helemaal geen profijt van zou krijgen? Edelachtbare, het zou een groot onterecht zijn indien u Abad, die nooit eerder in contact is gekomen met justitie en die geen profijt heeft gehad in deze zaak, de disproportionele rol zou toebedelen die het Openbaar Ministerie hem graag wil toebedelen. De ten laste gelegde feiten 1, 2 en 4 dienen nietig te worden verklaard. In mijn pleidooi heb ik de ten laste gelegde feiten besproken en heb ik moeten concluderen dat de ten laste gelegde feiten niet wettig en overtuigend zijn bewezen en dat Abad derhalve van alle ten laste gelegde feiten dient te worden vrijgesproken. De strafeis van het OM van 6 maanden gevangenisstraf voor een dergelijke feit en onder dergelijke omstandigheden is een buitenproportioneel hoge straf.
Indien u toch onverhoopte mening zou zijn toegedaan dat één of meer van de ten laste gelegde feiten wettig en overtuigend bewezen zijn en dat Abbad een straf moet krijgen, dan verzoek ik u rekening te houden met het feit dat Abbad first offender is en verzoek ik u dan ook om de straf te matigen en geheel voorwaardelijk straffen op te leggen als dan zijn straf gelijk aan de duur van het voorarrest. De zaak heeft Abbad zwaar aangegrepen. Hij is erdoor overrompeld omdat hij zich geen kwaad bewust was. Hij voerde zijn werkzaamheden uit zoals hij die altijd heeft uitgevoerd en was niet op de hoogte wat zich achter de gordijnen speelde tussen de medeverzochten. Ik verzoek u tot slot deze pleitnota en het procesverhaal van de zitting op te nemen. Dank u wel. 10 minuten? Kwartiertje. Ja.
uiteindelijk vandaag voor het eerst ging over waar het over zou moeten gaan, over de strafbare feiten. Dat wil natuurlijk niet zeggen dat ik het helemaal eens ben met wat meneer Maldonado allemaal zegt, maar volgens mij hebben we het nu eindelijk over de kern van de zaak. En dat is goed om te horen. Ik ben het niet eens op een aantal punten en ik zal het ook uitleggen. Ik heb het in het requisitor, weet u al dat wij een ander standpunt hadden dan dat minister Maldonado vandaag naar voren heeft gebracht. Dus dat is weinig nieuws, maar toch wil ik een paar punten aanstippen. De nietigheid van de dagvaarding is een verweer opgericht. En in dat verweer worden voor mijn gevoel twee dingen door elkaar gehaald. En dat is de lastenlegging van de misbruik van functie en de lastenlegging van oplichting. Het wordt wat door elkaar gehaald. Maar eigenlijk geldt ook hier voor wat ik in de andere zaken ook heb aangegeven, is dat vanaf het begin af aan, al vanaf de vraagstelling, de specifieke vragen die zijn gesteld door de Landsrecherche, tot aan de telastenlegging, het behandelde op zitting en het requisitor, maar ook eigenlijk het pleidooi, als we dat lezen, voor iedereen helder is waar we het over hebben. Dus dat dat niet duidelijk zou zijn, is wat mij betreft niet aan de orde. En ook hier blijft weer het verhaal dat de heer Abad ontkent dat hij iets heeft gedaan, is wat anders dan dat het hem niet duidelijk is wat hem te lasten is gelegd. En dat ontkennen is een inhoudelijk iets en een telastenlegging gaat over de verwijten die worden gemaakt. En die zijn helder en duidelijk omschreven. Verzoek u dat verweer dan ook te verwerpen. Dan wordt door de verdediging, en dat is vaker aangevoerd, dus ik ga het toch nog even aanstippen, deze week is dat vaker aangevoerd, dat er door het OM en de Landsrecherche niet duidelijk is welke fase er nu allemaal zijn in zo'n optieaanvraag. En die fasen zijn wel onderscheiden door het Openbaar Ministerie en ook door de Landsrecherche wel. En het gaat er nu juist om die eerste fase, om die aanvraagfase, die pre-optiefase, zoals die ook wordt genoemd door de verdediging en ook door andere advocaten deze week. Het gaat om die pre-optiefase en daar wordt wel gezegd, die is niet zo heel erg belangrijk, want dan hoefde je nog niet aan heel veel dingen te voldoen. Maar dat heb ik in het requisitoren ook aangegeven. Dat mag zo zijn. Het is de DIP zelf die dat als beleid had, maar het mag zo zijn dat die regels niet heel strikt werden nageleefd. Maar door verschillende personen, door Sievinger, maar ook door Abad en anderen werd aangegeven dat dat wel een scheiding is, dat je weet wie er nu serieus bezig is om zelf een project te ontwikkelen op die gronden. Je haalde daar wel de serieuze, je scheidde daar de serieuze van de niet serieuze aanvragen. En dat is nu juist het probleem van deze pre-optiefase. Dat zou je kunnen zien, zoals ik heb aangegeven in het requisitor, met in ieder geval een aantal stukken van wat wil je nou ongeveer een beetje met deze aanvraag. Maar dat onderscheid werd niet meer gemaakt, want als dat zou zijn gemaakt, dan hadden we gezien dat in de zaaksdossiers Deschamps, Elenat en Damira helemaal geen serieuze aanvragers zaten, helemaal niet mensen zaten die zelf wilden ontwikkelen. Dus die intentie was er helemaal niet en dat was vanaf het begin af aan duidelijk, want ze konden niets overleggen. En niet eens die 2 A4'tjes, ook al zou je tot een minimum beperken, konden ze overleggen. En toch werd er een optie verleend, dus die controle zat er niet eens in. Niet eens het stukje van wie hebben we hier nou voor ons en wie geven we nou een optie af. En dan wordt er nog gezegd door de verdediging, ja, die optie is niet zo belangrijk, want dat zegt niks. Nou, die optie is in die zin wel belangrijk, dat als ik een optie krijg op een kavel op Eagle Beach, om maar een voorbeeld te geven, dan kan niemand anders meer een optie krijgen op de kavel daar op dat moment. Dan heeft iemand voor een periode van minimaal 6 maanden, maar het werd ook regelmatig verlengd, dat terrein in handen om te kijken om te kunnen ontwikkelen. Ook al ben je niet serieus of wel serieus. Dus die optie heeft wel degelijk een waarde te verrichten. Nog los van het feit dat in die tijd ook grondprijzen kunnen stijgen en dergelijke, waardoor een waarde van die optie, hoe lang je ermee wacht als je hem wil doorgeven, ook alleen kan verhogen. Ook dat zien we in de zaaksdossier van Damira terug. Dus het is niet zo dat die van geen waarde is. In die eerste fase wordt dus niet het kaf van het koren gescheiden. En daar zit de essentie nou juist in van dit hele verhaal. Want als het voor die andere mensen die nu dure opties hebben of die dure aandelen hebben moeten kopen om aan een erfpacht of een optie dan wel een erfpacht te komen uiteindelijk. Als het voor hun ook zo makkelijk was geweest, waarom betaal je dan die miljoenen als je gewoon een briefje kan indienen bij de minister wat zegt, ik wil dit verhaal, zet het maar door en dan wordt het allemaal goed. Dat werkte dus blijkbaar niet zo. Dat was het feit van algemene bekendheid, dat het niet zo werkt.
Want ik zeg al, er is geen enkele reden waarom meneer Donadi $3,5 miljard betaalt om een kavel op Eagle Beach te krijgen die Mansour, Berleman en Núñez met z'n drieën voor niets hebben gekregen. Ze hebben daar niets voor hoeven te doen. En dat strookt niet. En daarin zit het verhaal dat het dus niet gebeurde. Dat die controle er niet was op de aanvraag. Dat niet werd gekeken of we serieus gingen indienen en of er iemand was die serieus wat van plan was. En in die tweede fase werd dan wel voldaan aan die voorwaarden, als we naar die tweede fase na de optie gaan krijgen. Maar die werd niet aan voldaan door de mensen in de Deschamps, Elenat en Damira dossiers die daarachter zaten. Niet in eerste instantie door mevrouw Arends die zei, kijk maar, dit is mijn businessplan. Al die voorwaarden zijn vervuld door de uiteindelijke kopers van de aandelen. Zij hebben businessplannen ingediend en dat moest nog steeds via de weg van de Arends, via de weg van Berleman en Mansour en Núñez, omdat zij de contacten hebben. Daar heeft Donadi zo over verklaard, die zelf zei, die zelf aan de landsrecherche heeft verklaard. Ik vroeg nog wel aan Berleman of ik niet de minister kon spreken, maar Berleman was het contact door de minister. Het is nooit voor mij zover gekomen. En daar zit het in. En Berleman was ook het contact met Abad in dat verhaal van Damira. Hij had de contacten, hij gaf aan, waar gaat dit nou over? En Berleman gaf het uitleg, maar Berleman heeft zelf ook aangegeven. Ik was niet degene die het ontwikkelen was, dat deed Donadi. Alles ging via Donadi. Hij deed het niet zelf. En daar zit het punt in. Mensen die in contact waren, die de ingang hadden bij de minister, konden die aanvraag indienen. En ja, Sievinger gaf op veel akkoord. Maar wie ging nou uiteindelijk verder? De mensen in die kring die dichtbij hem zaten, die daadwerkelijk aan die tafel konden zitten en de ingang hadden bij de minister en bij het bureau van de minister via Evry om daarop te komen. En Abad, zeggen van wat is zijn rol? Maar hij zat als bij de verantwoordelijke bij de DIP, was degene die het allemaal moest verwerken. En hij kon ook zien dat er verschil is tussen deze aanvragen en de andere aanvragen. Waarom deze wel doorgaan en waarom deze niet doorgaan. En het is dan makkelijk om te zeggen, nou, mevrouw Winterdal heb ik alleen maar gezien in dit verhaal. Want hij wist ook dat hij de serieuze van de niet serieuze kopers moest gaan, aanvragers moest gaan onderscheiden. En als ik er dan naar kijk, als u de lijst die gisteren is overgelegd serieus zouden moeten nemen, hè, als u zou zeggen die heeft een status die lijst, kijk maar 400, er zijn er maar 100 doorgegaan. De snelle rekensom maakt dat er 1 per maand gemiddeld is, 100 aanvragen. Dus het is niet zo dat Abad daar nou 60 per dag aan het wegwerken was. Het was er 1 per maand gemiddeld die is verleend in die 8 jaar tijd, als we de lijst zouden moeten geloven. En ik zeg al, de rol van Abad was daarin van essentieel belang ook, zoals ieders rol van belang was in het geheel. Want zonder de rol van Abad kwam het niet door de DIP. Zonder de rol van Sievinger kwam het niet langs en kwam het niet terecht bij de DIP. En zonder de rol van Arends, zonder de rol van Berleman, Núñez en Mansour kwam het ook niet verder. Zij hadden de ingang. En zo zat het samenspel in elkaar, zo zat het medeplegen in elkaar. En zo zat ook het samenweefsel van verdichtsels in elkaar. Want we laten het sturen alsof het een aanvraag is die daadwerkelijk ontwikkeld gaat worden. Maar uiteindelijk is iedereen er alleen mee bezig geweest dat er heel veel geld verdiend werd door de personen, andere verdachten en medeverdachten in dit dossier. En dat maakt hoe de oplichting in elkaar zit. En dat is ook de rol van Abad geweest. En op dat moment heeft hij ook zijn functie misbruikt om niet die controle uit te oefenen die hij had moeten doen en waar hij ook voor zijn functie toe verplicht was. Hij is dan ook een belangrijke, essentiële speel als het gaat om dit helemaal vlot te trekken van voor tot eind. En dat hij misschien, zoals hij zegt, dat je geen voordeel aan heeft gehad, dat het niet gebleken is, maakt niet weg dat hij daar niet onderdeel of mede van kan zijn. Hij hoeft zelf niet verrijkt te zijn om uiteindelijk die oplichting medepleger te kunnen zijn van de oplichting. En ook hier, dat zagen we in de pleidooien ten aanzien van de zaak van Sievinger en van Sievinger ook. U kunt niet een heel oplichtingsfeit uit elkaar gaan halen en zeggen maar kijk maar, bij dit gedachtenstreepje staat alleen mijn verdachte genoemd die ik als cliënt heb. En u als de oplichtings-telastenlegging moet dus geheel worden gelezen en samen met elkaar ontpleeg je die handelingen. Daarom staat er ook in dat een handeling door een medeverdachte is gedaan en een andere handeling door een andere verdachte of de verdachte zelf of een andere medeverdachte is gedaan. Zo is het samenspel, zo werkt het samen met elkaar. En ik zeg al, je kunt niet zeggen nou alleen maar dit streepje zit op mijn
ziet ook deze verdachte. Dus ik hoef alleen maar naar dat stukje te kijken. Zo werkt een samenspel, een samenweefsel van verdichtsels en een medepleger natuurlijk niet. Over wat de rol verder is, denk ik dat er in de strafmaat ten aanzien van Abbad strafeis wel wat gezegd is. Waarvan de verdediging zegt, en dat begrijp ik ook wel dat zij dat zeggen, dat die hoog is. Maar als die vergelijking is met anderen, denk ik dat de rol daarin ook tot uitdrukking komt. En over hoe het Openbaar Ministerie aankijkt tegen de rol van Abbad. Ik dank u wel. Edelachtbare, het gaat om de eerste optiefase. En daar gaat het om. En ik hoor het OM telkens zeggen, het zijn niet aan de voorwaarden voldaan, maar er zijn aan de voorwaarden voldaan. Er is een aanvraagbrief overgelegd. In die aanvraagbrief of daarna is er gezegd wat voor terrein en hoe groot ze die terreinen willen hebben. De KVK is overgelegd. Dus op dat moment het enigste dat over is gebleven van dat lijstje is de financiële gedeelte. En dat is klaarblijkelijk duidelijk geworden dat dat in dat moment bijna onmogelijk was om iets financieels over te leggen. En die schets, maar met die schets stond erbij mogelijk een schets. Het was niet een vereiste. Als je een schets had, dan kon je die overleggen. En ze hebben het over 2 A4'tjes. Maar ik denk, en waarschijnlijk is het daar neergelegd, dat je geen hele boek overlegt. Maar 2 A4'tjes, niet meer. Maar als je al op 1 A4'tje alles kwijt kan wat nodig was, en dat niet alleen Abbad naar moest kijken, maar de hele team moest naar kijken. Dus zij keken er eerst naar en dan pas kreeg Abbad het. Het was niet zo, dat heb ik ook in mijn pleidooi uitgelegd. Het was niet zo dat het direct bij Abbad aankwam. Nee, het kwam eerst bij hun aan. Hun hebben hun werk gedaan en daarna pas gestuurd naar Abbad. En dan hoor ik het OM ook zeggen. Ik wil graag van het OM horen hoe Abbad op de hoogte kon zijn op dat moment, bijvoorbeeld in de zaak Elianat of Deschamps, dat Arends daarachter zat. Dat niet de persoon die de KVK als directeur opstond, het document heeft ingediend en wat haar intenties op dat moment waren. Hoe kan Abbad dat weten? Hij heeft een aanvraagbrief gekregen, geaccordeerd van de minister. Hij weet niet wie achter zit. Er was ook geen vereiste om te kijken wie achter dat document zit. Aandeelhouders werden nooit opgevraagd. Dus je weet niet wie achter zo'n aanvraag zit. Hoe kan Abbad dat weten? Kan Abbad nooit hebben geweten. Dus ik heb verder niks anders gehoord van het. Meneer Abbad, u heeft recht op het laatste woord. Edelachtbare, bijvoorbeeld mijn dank om een woord te kunnen voeren tijdens deze zitting. Mijn vader heeft mij en mijn broers 35 jaar geleden op zijn sterfbed bij zich geroepen en gezegd: zorg dat de naam die ik opgebouwd heb en die jullie dragen zuiver blijft. Zorg dat wanneer deze naam aan het ene einde van het eiland in Westpunt of aan het andere einde in Sint-Nicolaas men deze naam roept, niemand iets negatief over kan zeggen. Deze boodschap van mijn vader heb ik in mijn hart gegrift en heeft immer gediend als de richting in al mijn handelingen. Edelachtbare, ik kom van een gezin van 13 kinderen.
Wij beschikten weliswaar niet over alle luxe en mogelijkheden die anderen wel hadden. Maar ons werd meegegeven om met het minste dat wij tot onze beschikking hadden er het beste van te maken. Dit heb ik als jongeling ter harte genomen. Ik had mij voorgenomen om hard te werken, te excelleren in wat ik doe, ten einde een betere toekomst te creëren. Dit allemaal op basis van kernwaarden die wij thuis van huis uit hebben meegekregen. Discipline, correctheid en volharding. Edagbare, na mijn studie en te hebben gewerkt in Nederland, ben ik met mijn jong gezin teruggekeerd naar Aruba, waar ik op basis van deze waarden mij inzette in het volbrengen van een mooie carrière en toekomst voor mijn gezin. Ik werkte gepassioneerd in het vakgebied dat mij boeit en bouwde mijn goede naam op als expert ter zake. De naam die mijn vader ons benadrukte, zuiver te houden. Ik sta nu aan het einde van mijn carrière van ruim 42 jaar. Ineens voor u. In een strafzaak waar ik word verweten van incorrect en strafbaar handelen. Het strookt niet met de realiteit. Mijn kernwaarden en de manier waarop ik altijd bewust heb gehandeld en me heb doen kennen. Correct, zuiver en gedisciplineerd. Deze laatste periode is voor mij, mijn gezin en naasten zeer pijnlijk geweest. De goede naam die ik heb opgebouwd aan het einde van mijn carrière onterecht en ongefundeerd besmeurd te zien. Het voelt alsof ik de race die mijn vader voor ons had en welke ik in al mijn kunnen gedisciplineerd en keurig heb gelopen, vlak voor de finish, wordt gedisqualificeerd zonder gegronde redenen. Edelachtbare, ik sluit. U hebt in deze zitting het laatste woord. Ik vraag u in deze om in uw wijsheid het ertoe te leiden dat ook ik dezelfde woorden aan mijn zonen en mijn kleinzonen kunnen doorgeven. Ik volhard in mijn onschuld in deze zaak. Dank u wel, edelachtbare. Ook in deze zaak zal ik te zijner tijd sluiten en uitspraak doen. U krijgt daarover uiteraard tevoren bericht. Ja. We gaan morgen om 9 uur verder. Dan staat er uitsluitend nog op de agenda dupliek in de zaken Sevinger en Suusbeek en hun laatste woorden. Dat was het.